Het grote voordeel van LED-uitharding is de snelheid. Met de ProNails Smart Light kan je zelfs 2 tot 4 maal zo snel uitharden, wat je servicetijd significant inkort. Een snellere uitharding zorgt echter ook voor een snellere vrijgave van energie van de gel, wat kan leiden tot een hoger warmtegevoel bij klanten met gevoelige nagels. De soft startfunctie werd speciaal ontwikkeld om het warmtegevoel te controleren en te verminderen. De ProNails Smart Light heeft 4 individuele timerknoppen met ingebouwde Smart LED intelligentie. De timerknoppen zijn er in 30 of 60 seconden in zowel full start als soft start. De soft start functie laat je toe om de capaciteit van de lamp aan het begin van het uithardingsproces te verlagen om zo het warmtegevoel op de nagel te verminderen. De full start functie maakt gebruik van de volle capaciteit van de lamp voor optimale uitharding van kleuren en glossen. Alle ProNails basis- en bouwcels harden uit in 30 seconden soft start. De 30 seconden soft start functie vangt aan bij 40% capaciteit en verhoogt geleidelijk aan naar 100%. Voor gevoelige klanten kan je het uithardingsproces nog vertragen door de 60 seconden soft start te gebruiken. Hierbij zal het uithardingsproces aan een lagere lampcapaciteit van 20% beginnen en zal deze langzamer oplopen naar 100%. De eerste stap bij het gebruik van de Smart Light is het bepalen van de juiste uithardingstijd en uithardingscapaciteit aan de bovenkant van de lamp. De Smart Light heeft een dubbele bewegingssensor, waardoor de lamp automatisch aan zal gaan bij het plaatsen van de hand en ook automatisch uit zal gaan wanneer de hand verwijderd wordt. De dubbele sensor zorgt ervoor dat elke handbeweging gedetecteerd wordt, ook een op- en neerwaartse beweging, zodat de lamp in geen enkel geval uitgaat of flikkert terwijl je hand nog in de lamp zit. Plaats de hand in de lamp om de sensor te activeren. Laat de middelvinger, de gleuf, in het midden volgen van de bodemplaat, zodat hij op de juiste plaats terechtkomt. Plaats alle vingers op de individuele vingerlocatie voor de perfecte uitharding. De lamp zal automatisch stoppen wanneer de timer afloopt. Tijdens het uitharden zal zowel de timer als het logo oplichten. Wanneer de lamp aangaat in softmodus, zal het logo in dezelfde turquoise kleur aangaan. Wanneer de lamp in full modus staat, zal het logo aangaan in een dieper blauw. Hard 5 vingers tegelijk uit wanneer je werkt met basiscels, kleurcels en glosscels. Plaats steeds de vingers in de juiste vingerpositiemarkeringen voor de perfecte uitharding. Wanneer je werkt met bouwcels, hard je eerst de 4 vingers uit en de duim apart. Om slechts 4 vingers uit te harden, zal je ook je volledige hand in de lamp moeten plaatsen. Hard de duimen apart uit en plaats ze op linkse en rechtse positioneringspunten. Plaats ze nooit in het midden van de lamp, want dan krijgen ze niet genoeg licht om goed uit te harden. Je kan de lamp ook manueel aanzetten door op een van de timerknoppen te drukken. Gedurende de tijdcyclus zal de sensor dan niet werken. Wanneer je wil stoppen met uitharden, druk nogmaals op de timerknop.